Welcome, welcome, welcome. Uh, Waterman Weegschaal en Tweeling. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Het is de week 22. Deze lezing, je kan altijd even terugkomen. Deze lezingen zijn enige. Het is gewoon op de datum, wanneer in de tijd wat ik heb gedaan. Luister nou, dames en heren. Moet ik nou beginnen met de week? In de week, het is een drukke week. Het is een heel drukke week, oké? En wat ik zie in deze week dat speelt, is dat heel veel van jullie hebben some sneaky link. Heel veel van jullie zitten aan internet dating en dat soort van ding. Het is druk voor jullie. Voor sommige van jullie. Ik zie sommige van jullie dat zitten een zaak te doen online. Dat gaat zo. Geld gaat binnenkomen, oké? Ik zie sommige van jullie hebben het best wel moeilijk. Heel veel van jullie zit echt te doen met mensen dat is ramli aan boodschappen. Het is zoals deze ramli aan boodschappen in deze week in je leven. Het is gewoon druk. Deze mensen brengen drukte in je leven, oké? Moeilijkheid is hier. Sommige van jullie willen some sort of a start. Het gaat niet lukken. En de reden daarvoor is omdat daar zijn mensen dat zit niet de waarheid te vertellen. Alright, we gaan even door de week. Op maandag, wat gebeurt op maandag? Hebben wij de 7 van staven. De conflict is now over. There was conflict surrounding geld. It is now over. Conflict surrounding geld met de ramli of boodschappenman. Je had some sort of a conflict with a ram surrounding geld. Maandag, dit wordt over. En daar is some sort of a news dat je verwacht over geld. Het komt niet binnen. Verdriet heb je met de energy of a house situatie of a house. Heb je verdriet daarover. Mensen nou recognize dat iemand heeft gelegen en bedrikken over een work situatie. Woensdag is zeer positief. Multiple opportunity, multiple kansen komt op. Moeilijkheid is hier voor weegschaal mensen op woensdag. Weegschaal mensen, je hebt wel wat moeilijkheid op woensdag. Op woensdag, ik zie dat Waterman mensen, je wil iets teruggeven aan een boodschappenman. Oké, jullie wil iets teruggeven aan een boodschappenman. Oké, en ik zie dat op woensdag, je wil iets aan een boodschap, some sort of an offer aan een boodschappenman geven. En de reden is omdat je hebt iets nodig. Dus je wil iets even geven om iets te krijgen. Deze week is de week van de as van staven. Some sort of a new start. Komt tot een eind. Is zoiets als sommige van jullie willen een new start. Sommige van jullie was op weg naar een new start. Dit komt tot een eind. Oké. De energie van de sekwagen is hier. Dat betekent vooruit gaan. Voor sommige van jullie hebben echt moeilijkheid. Some sort of a news komt dinsdag over geld. Dat zet je terug, oké? Vrijdag, zaterdag en zondag moeilijkheid surrounding heel veel geld. Dat surround family. Is so it says jullie komen in some sort of a problematic situatie met family. Waar family have financial help nodig. Zaterdagavond wil je echt uitgaan met een boodschappenman. Maar deze boodschappenman is zoals deze boodschappenman heeft een nieuwe relatie. En deze boodschappenman heeft weer uitgenodigd. Ja, some sort of a news, some sort of a moeilijke nieuws komt van een boodschappenperson. Nou, heel veel van jullie hebben mee te maken met een boodschappenkind. Een Leo-kind en een boodschappenman. Ja, deze boodschappenman is niet te vertrouwen. Hij komt ook terug op vrijdag, deze man is niet te vertrouwen. Dus het is zoiets als op vrijdag deze boodschappenman gaat zeggen, hey, zullen wij even uitgaan? Weet je, ik heb een nieuwe liefde of ik ga je iemand nieuw ontmoeten. Je gaat de persoon wel ontmoeten, maar de persoon vindt jij niks. Oké? Dus het is zoiets als sommige van jullie hebben een boodschappenman en het is zoiets als, ja, deze man heeft iemand nieuw ontmoeten of wil je opzetten met iemand, maar degene vindt je niks. Oké? Ik zie dat je gaat uit met deze persoon. Ik zie dat jij, de boodschappenman, deze persoon gaat uit, maar degene vindt je niks. Het is leuk en aardig.
Leuk en harder, je zit te teksten met deze person. Leuk en harder, maar deze relatie, deze connection gaat niet door, oké? Ik zie jullie dansen, dat soort van dingen. Maar ja, diegene vind je niet leuk. Oké, je komt achter some sort of leugens en deceptiveness. In the weekend surrounding a boodschappenman en een Leo. Je komt achter dat de boodschappenman en een Leo had je gewerkt, oké? Deze boodschappenman en de Leo verbruik je. Deze boodschappenman en de Leo, je gaat even achterkomen. Als je hebt een Leo ontmoet via een boodschappenman zet de Leo op aan jou. Maar in de tussentijd, de boodschappenman en de Leo zitten met een relatie of een connection achter je rug. De boodschappenman kijkt je zo aan als, ja... Het is niet de kennis. Ik weet niet wie dit is. En ja, het is niet je kennis. Jij denkt dat jij en deze boodschappenman zijn vrienden. Deze boodschappenman zie je als een clown. Oké? Dus weet je, je have some sort of a connection with a boodschappenman. Je zegt, ja, ik ben op zoek naar iemand nieuw. Boodschappenman zegt, kom, ik ga even uit met mijn vriendinnetje en we ontmoeten. Maar degene dat je wordt ontmoeten, deze persoon vind je niet leuk. Nee. Deze persoon vind je niet leuk, oké? Dus deze boodschappenman wil jou helpen some sort of a new start te geven. Deze boodschappenman wil jij connect met iemand nieuw. Je zit te teksten met de persoon. Deze persoon vindt de connection een beetje zwaar. Omdat het zoiets als je goed vol op gas met de connection met iemand. Deze persoon is niet open daarvoor. Ik denk dat jij bent iemand dat is snel verliefd. En deze persoon is zoiets als weirdo. Oké? Dus ik zie dat je gaat uit zaterdagnacht met iemand. Maar deze persoon vindt je bent overwhelming. Oké? Ja, echt over. Je text deze persoon, je connect met deze persoon. Maar ja, deze persoon is niet open voor some sort of a connection. Jij bent snel verliefd op deze persoon niet. Deze persoon wil, nee, deze persoon vindt je niks. Nee. Dus ik zie je uitgaan met deze persoon, je zit te praten, lachen en dat soort van dingen. Maar na de connection, na de avond, deze persoon, ja, het is niet wat voor ze. Hij of zij, oké? Dus wat je gaat achterkomen deze nacht is dat een Leo. Jij zat een Leo te zien. Jij hebt een Leo via een boodschappen ontmoeten. Maar de Leo en de boodschappen hebben iets ook. Dus jullie zijn in some sort of a partner rolling of deze boodschappenman en jij bent on the down low. Oké? Jullie hebben vriendin. Loop rond met vriendin, maar jij en deze boodschappenman is on the down low. Dus jullie gaan uit met vrouwen. Jullie gaan naar bed met vrouwen. Maar jullie houden van vrouwen dat wil naar bed gaan met jij, de boodschappenman en andere mensen. Dus is zoiets, is niet een koppelrouwling, is gewoon een ding van de boodschappenman. En jij ook hebt dat ook, maar het is zoiets als... jij vindt het goed als je in bed met een vrouw of twee vrouwen en de boodschappenman. Omdat je hebt een ding voor de boodschappenman. Maar de boodschappenman use je. De boodschappenman zie je als een clown. De boodschappenman recognize dat hij kan je misbruiken van je. De boodschappenman recognize dat hij. En als je recognize, is zoiets als je gaat uit met de kennis. Maar this is a setting, is so it says partner rolling, maar het is ook so it says je kan een karma, whatever it is. Oké? Maar jullie allemaal is connected in this sex page.
Maar jullie allemaal gedragen STD. Allemaal. Ik zie herpes, ik zie chlamydia, ik zie, ja, jullie zijn risky, jullie slapen rond met elkaar. Ja, en deze situatie is dat jij wil gewoon een nieuwe start, maar jij gaat verliefd in de verkeerde plekje. En is meerdere keer dat deze boodschappenman hebben je opgefokt, oké? Omdat jij wil bepaalde mensen, dat wil je niet. En dat, het is gewoon de waarheid hier. Oké, het is, jij wil even bij dit feestje, dat feestje, je wil even jezelf laten zien. En mensen, sommige mensen gewoon voelen zoiets als, nee, je bent te veel. Oké? En deze boodschappenman, je wil in de cirkel of de connectie of de vriendschap met deze boodschappenman zie je als een clown. Oké? In zaken, ik zie dat het is zoiets als een connection waar je gaat even bij deze person even gaan zitten praten. Daar zijn vrouwen of vrouwen komen over, dat soort van ding. Maar weet je, het is een situatie waar een boodschatter en een Leo, die zie je als een clown. Een boodschatter en een Leo misbruik je, maar jij doet het zelf. Omdat het is een situatie waar sommige van jullie en deze boodschappenman hebben een long history. Oké? Maar je bent on the down low. En je vindt deze boodschappenman, daar is iets. Je bent on the down low. En je ging naar bed met deze boodschappenman vaker met vrouwen. Oké? Dat is de enige manier hoe je kan. Of als je gaat alleen bij deze man thuis, dan kan je naar bed, je drinken, whatever doen. En dan naar bed met deze man. Maar jij bent niet eerlijk. Jij bent echt niet eerlijk naar jezelf. Jij bent niet eerlijk naar jezelf. En de andere ding is dat je weet wat je draagt. En je zit het echt aan mensen te geven. Je weet wat je draagt. Je weet wat je draagt en je geeft het aan mensen. Oké? Het is niet goed. En ik denk dat in Nederland moet het wel komen. Als mensen geven aan andere mensen een sexual disease, dat je moet de boete daarvoor betalen. Omdat je, eigenlijk, het is een vorm van je neemt de leven van een andere persoon. Doordat jij had geen respect voor jezelf. En jij hebt het gekregen. Omdat mensen, dat is promiscuous. Jij gaat overal slapen. Je weet niet wat mensen hebben, maar je hebt geen controle over jezelf. Dat jij gaat iemand anders aan iemand anders geven, dat is echt niet van toepassing. En je zit om te kijken altijd, omdat je recognize dat je bent op zoek om uit te vinden als iemand is van op de hoogte. Ja, deze boodschappenman laat je deze Leo ontmoeten. Deze Leo en deze boodschappenman zitten te neuken achter je rug. Die zitten te connect achter je rug. Die speelt je. Allebei mensen zie je als een clown. Oké? De boodschapper en de Leo. En de boodschapper en de Leo is in some sort of a criminal partij. Oké? Deze mensen zijn fraudeurs. En jij wordt ook gepakt omdat deze mensen gaan je laten vallen. Oké? Deze boodschapper en deze Leo gaat je laten vallen. En het is je eigen dingen omdat jij wil optreden met bepaalde mensen, misschien omdat wat bepaalde mensen hebben. Je wil zelf optreden met mensen omdat je wil bam, bam, bam. Maar deze mensen vind je niet aardig. Ze hebben je nooit aardig gevonden. Deze boodschappenman heb je zoveel dingen gedaan. En je blijft hangen of je blijft in contact met deze persoon. Whatever brik dat komt, omdat is zoiets als je zit aan deze man te vertellen, is een boodschappenman. Ja, ik wil een nieuwe relatie, ik wil iemand nieuw ontmoeten, bla bla bla, bla bla bla. En hij zit je gewoon uit te lachen. Dus hij had iemand gevonden, zet op een blind date voor jou, maar de blind date, nee. Hier, nee. En het is zoiets als deze man
whoever hij zet je op met, de person gaat zeggen, ja, leuk en aardig, maar het is niet mijn type. Leuk en aardig, maar het is niet mijn type. Oké? Dus je gaat echt achterkomen over de leer en de boodschappen, dat de leer en de boodschappen heb je goed geneuken. Leer en de boodschappen had geen, so it says, de boodschappen zie je als een clown. Ik weet niet waarom, dat zie ik. Iedere keer hij zit met jou te praten, te kijken, hij denkt, what the fucking clown. Hij zie je gewoon als een clown. En deze boodschappen en de leer het samen collaboreren en laat je in iets vallen. En die boodschappen gaat de leer helpen uit de situatie en laat jij vallen. Het is een fraud dat jij een boodschap en de leer probeert om te doen. Jij vraagt de boodschappen hoe iets om te doen. En gebruik de leer om som geld te krijgen. Omdat here it is. Omdat het heeft iets mee te maken met een huis of geld vanaf een huis. En de logens en deceptiveness. Wat je probeert geld van een huis te krijgen. En mensen nou recognize, want een boodschappen en leer is een network, is een criminal network. En je push jezelf aan de mensen en de mensen vinden je friggin clown. Maar jij denkt dat, ja, deze mensen wil ik heel upgraden met, maar de mensen vinden je niks. En weet je, het is iets in jou dat je ziet niet dat, deze persoon vindt je niet leuk. Oké, wat moeten wij? Ja, verdriet. Ja, verdriet. Er is een rechtszaak. A letter was gestolen. Ja, de waarheid is now out. A letter was gestolen. Ja. Ja, mensen now recognize that the letter was gestolen. Romley of boodschap person, samen met jullie lukt mensen, have a brick gestolen. Een advocaat zit nou om te bekijken en recognize dat deze boodschappen om de brick te kijken, een brick over a house of so, it was gestolen. Ja, een boodschap wordt je grootste vijand. Een leer wordt je grootste vijand. Mensen nou recognize dat deze boodschap en leer is gepakt voor de fraud, diefstal of huisinformatie. En jullie lukt mensen, ja, deze vrouw en haar kinderen is nou gepakt. Ja, deze vrouw had gezegd dat ze hebben een kind voor jou. Het is niet waar. Het is niet waar. Ja, je bent een player en je wordt geplay. Ja. Je bent een player en je wordt geplay. So, daar is een player, ja, verdriet. Omdat je gaat nou recognize dat je wordt geplay. Een boodschappenman en een leer heb je goed geplayed. Je bent uitgespeeld. Mensen, deze leer zegt dat een kind was voor jou. Als jij gaat een DNA-test doen, het is voor een boodschapper. Je beste maatje. Je beste maatje. De kind is niet voor jou. Is je beste maatje. Je beste maatje zit met de boodschappen in dezelfde tijd dat jij zit iemand anders op te lichten en valse documentatie aan een leer te geven. Jij en de boodschappen hadden gecollaboreerd hoe dit om te doen. Het komt allemaal uit omdat die trace de boodschappen, die trace jij en de leer. Mensen gaan nou recognize dat je hebt de boodschappen via de leer ontmoeten. En dan probeer jullie iemand aan deze huisinformatie en geld daarvan af te krijgen. De leer is gepakt en de boodschap gaat de leer helpen om de problemen te gaan. En ze vindt je gewoon een friggin clown. Ja, ik weet niet wie deze bericht is voor, dames en heren. Maar verdriet is hier, omdat de boodschappen had je gewoon gespeeld. De boodschappen gebruik je gewoon. De boodschappen en de leer zit je gewoon om te bekijken en zeg zo. Die is echt. Dus je ziet, je hebt dit aan jezelf gevraagd. Oké, ik weet niet wie ik zit om te praten. Je hebt dus, ja, je play zoveel mensen en je play jezelf nou out. Een boodschap en een leer heb je goed uitgespeeld, oké? En de boodschappen wordt je grootste vijand. Leer wordt je boodschap vijand. Het is niet je kind.
Die hebben allebei liggen bedrukken. Ga eens even kijken. De kind is voor de boodschappen. De kind is niet voor jou. Dus Alia zit om jou te vertellen dat de kind is voor jou. Mensen nou recognize dat jij Luc mensen had een brief gestolen en gaf het aan een boodschappen. Omdat nou die begint echt dadelijkheid te vinden en te vinden en recognize wat je hebt gedaan. Dus een boodschappenman heeft gelogen. Je krijgt het om te weten. Een boodschappenman zet je op met some sort of a blinde date. Maar deze person wil je niet. Is niet hun type. Ja, deze person gaat zeggen nee. Is goed, was leuk. Maar ja, ik hoef je niet te zien. Oké? Some sort of a collaboration. Dat mensen het collaboreren tegen jou. Je wordt kapot. Die laat jij kapot voor de dader. Dus een leer en een boodschap laat je vallen. En jij wordt kapot voor de dader. Oké? Wees, dit verhaaltje gaat affect Waterman mensen. Weeskal mensen, ik zie moeilijkheid met de situatie op de work en career en thuis. Ik zie moeilijkheid met vrienden en kennis. Ik zie in de weekend moet je uitgaan naar een feestje, maar je voelt het niet. Ja, je voelt het gewoon niet. Jullie weeskal is zoiets als nee. Ik kan echt niet lachen met deze mensen en praten, weet je. Jullie weeskal is zoiets als ja, nee, ik kan het echt niet doen, oké. Dus je gaat beëindigen some sort of a connection met een leer of een vriend. Jullie weeskal gaat echt een connection met de vriend echt tot ten einde. Je denkt, nee, ik kan echt niet lachen en praten met jou. Ja, je bent een beetje off, oké. Dan mensen nou recognize hoe een boodschatter of een jonge ramly of boodschatterpersoon, hoe ze proberen geld te krijgen van een huis of zoiets. Oké. Mensen nou recognize. Dus wat we zien is dat mensen nou recognize how a ramly of boodschatterpersoon en zijn partner. Dus jullie lukt mensen en je partner probeert heel veel geld op te lichten surrounding een situatie te maken met een huis. Heel veel geld. Je wil iemand oplichten. Heel veel geld surrounding een situatie met een huis. Maar er is geen succes hiervoor. Omdat mensen gaan nou recognize dat jij een leer of een boodschapperson of een jonge person. The universe is zoiets als jullie karma. Jullie wordt karma te kapot. Jupiter is in Leo. En is zoiets als Leo, karma wordt verwerkt. Maar jullie Waterman mensen of jullie Luc mensen, karma wordt niet verwerkt. Maar de Leo komt hier goed uit, omdat de Leo gaat je opgeven. De Leo gaat zeggen dat jullie was degene dat heeft de documentatie en informatie aan ze gegeven. Dus aan hij of zij, dus je wordt best wel gepakt. Oké, dus wees voorzichtig. Namaste.